we zien met voorbedachte raden zien we in ons trampooi geregeld. Ja, af en toe zoeken we in dit programma ook wel eens grenzen op. Ja, dat is gelukkig. Dan heb je de goeie opgezocht. Ja, maar ben gerust, we vertoeren zelden grensoverschrijdend gedrag. Zelden. Ja. Je hebt net gewandeld. Een stukje. En wat ziet je allemaal van elkaar? Ja. Dadelijk vijanden. Als je hier een of ander verband ziet, dan zeg je het mee gewoon. Zie je nog zoekende. Vage kennissen. Al vage kennissen. Oh. En wat is dit voor een plek, hé? De Geitenwee. De Thij van de Geitenwee is een plek. De Geitenwee, maar wat was het? Thijs en de Geitenwee? Thij Thij van de Geitenwee. Ja, die naam is al, dat is al de helft van het succes, hè? Thij van de Geitenwee. En wat is hier te doen? Nou, vroeger deden we hier met Wichter allemaal kamperen in de tent en caravans. Van de hemelvaart 3 dagen. En dan deden we allerlei leuke activiteiten. En inmiddels is de jeugd gegroeid. En is het kamperen een beetje geskipt, maar we hebben wel de dagen aangehouden voor leuke dingen samen te doen. Oh, wat leuk. En wie lang is dat dan al? Wie lang heeft die traditie terug? Doet je zelf ook nog Wichter wordt? Nee. 2014 zijn we begonnen. Oh ja, 2014. Oh, 10 jaar. Nee, 12. 12 jaar al. 12 jaar al, ja. Maar ziet je vrienden van elkaar? Vriendengroep? De plekduvels. Sorry? De plekduvels. De plekduvels. Oh, je ziet heel goed in plekken. Ja, ik ken het niet even. Dus kranten en behangliem en dan zoek het. Nee, is niet nu. En de volle koelkast en goed eten. Ah, oké. En de jeugd giet trouw mij zo te zien. Ja, een motte. Oh, heerlijk. Heerlijk eerlijk. Ja. Oh, dus, het is eigenlijk een beetje een saaie bedoeling met die auto's erbij. Ja, dat zeggen we net. Oké, ziet geen breurs? Ja, Dat zeggen ze vaker. Ja. Maar is het voor de jeugd dan ook leuk? Zeker. Toch wel? Ja? Stond ze braaf achteraan. Ja, dat zou je niet zeggen, hè? Normaal gesproken dan... En wat wordt er georganiseerd? Want je hebt net gewandeld, was dat een soort van speurtocht of iets? Of gaat? Zeg maar, Adje. Ja, we zijn door Geulenhof geweest kijken. Dat is een ooit voormalige beerbrouwerie. Het kantoor van de beerbrouwerie in Stamprooi. Echt hoor? Moosbeer. Moosbeer, ja. En dat werd, de komende jaren werd dat gerenoveerd tot een complex, hoeveel woningen? 12. Ja, een 20-tal appartementen en huur- en koopappartementen. Ja. Oh, ik dacht... Voor de ouderen en die ook door wat zorg en elkaar een beetje doorin gaan steunen en helpen. Dus dat de ouderen ook een soort van tegelijkertijd mantelzorger, dat ze een beetje op elkaar letten en dat zo. ze het samen gaan doen. Ja, maar niet alleen ouderen, er werden ook Ja. jongeren Ja, bij gezet. ja, in de kap van het kantoorcomplex daar komt wat jongeren en die moeten er ook hun deel in brengen. Wat leuk. Ja, Ja, goed. Ja. Goed. Is dat een idee? Het ligt al jaren leeg en het is een monumentaal pand. En het is gewoon goed dat het gerenoveerd werd en dat het een goede bestemming krijgt. Gaan ze er ook nog weer brouwen? Open het. Nee toch? Nee toch, ze hebben het concept, het recept van het ooie Moosbeer werd wel weer in productie genomen door een groep vrijwilligers. En die gaan dat ooie Moosbeer gaan ze wel weer brouwen, ja. Oké. Ja. Dat is ook goed, eens voor ook, hè? Zeker. En dat is Marianne. Ja, Dat is Marianne, ja. Ik heb ze ja, geproefd. dat moeten we hebben. Maar is er, want vroeger was het dan kamperen, hè? Ja. Maar er zit dus nog geen overnachting meer bij. Nee. Dus We het is... kunnen hem doortrekken, maar zonder tent. Oké. Want ik ben degene die altijd het leeggoed maakt op feestjes.
Niet altijd. Een van de. Zo, een van de. Een Een van de. Oké, wat staat er behalve deze wandeling dan nog op het programma vandaag? En nu krijgen we onderweg. En dan moeten we kijken hoe lang dat hij het volhoudt met ons. Ja, we rekenen dadelijk af. Ja, dat Ja. Betalen zoals hoe in lokaal beer. Hé, dat is ook een idee. in Pils. Ja, kristal. Ja. Nou ja, dit is in ieder geval voor ook straks een leuke herinnering aan de traditie. Maar is het dan een beetje geheim nog van wat er nog allemaal gaat Ja, gebeuren? misschien is het een beetje verrassing. Nee, we gaan dadelijk we gaan onderweg naar de lunch. We worden even opgooien, maar dat is niet erg. En we gaan naar de lunch, dat gaan we niet dadelijk doen. En dan zijn we rond 2:30 zijn we welkom hier. Er is een sporthal daar, is een beugelclub voor de dorp. En dan gaan we hebben inmiddels alles gewoon naar beugelen. Omdat toch binnenactiviteit om de weersomstandigheden niet geweldig worden. Ja. En zo tussen 4 en half 6 moeten we terug zijn en dan moeten de dames boeten gaan barbecuen, mannen gaan binnen bier drinken. Eigenlijk goed veel gemaakt, dus eigenlijk dat komt eigenlijk door. En die jongens, vind je dat fijn? Dat, Je zit zeker aan de organisatie. Ja. Sigaren de eigen doos. Hè? Ja, je kunt het zeggen. Oké, dus een barbecue en beugelen. Wie heeft er nog nooit gebeugeld? Ja, is er een mooi eigen beugeldorp? Wel dingen doen die niet door de beugel kennen. En dan zijn er die naar beugel hebben. Dan zijn er ook Ik moet er al mee over beginnen. Er zijn er ook geen beugelmotten. Nog van over zo. Nou, volgens mij zit de stemming er al goed in. Hoe ver gaat die vriendschap eigenlijk terug in die vriendengroep? Ja? Kleuterklas. Oh, Kostte net lopen. Zo eerst keer terug. oké. 44 jaar. Ja, dat geloof ik. En 48 jaar. Je ziet al 24. Bij drieën. Maar als de elders het van vroeger goed, van heel lang geleden goed met elkaar kunnen vinden, betekent dat automatisch dat de Wichter het ook goed met elkaar kunnen vinden? Ja? Ja, echt. Ja. Jawel. Ja, toch wel? Toch wel. Ja, want je zeggen kent... de ooier staat, maar laat ken je Ja. Zeg nog eens wat. Want ik vond het in het begin wel heel grappig gedaan. Schud er nog eens één niet te mogen. Oh ja, wel even denken. Dat is eigenaar van de thee van de Geitenweg. Oh, is dat ziet geen thee? Ik ben lei. Oh my god. Nou wil het wel heel ingewikkeld. Wat ziet geen van thee dan? Wat ik van thee ben. Ja, thee van de Geitenweg. Ja. Schoonbroer. Oké. Dus, maar dan ziet geen niet, dan wordt geen niet lei van de Geitenweg genoemd. Nee. Dus het wijken van lijken is het hier. Wijken van lijken. Ja. Oh, En hoe is thee van de geiten bij hier? ja. Snap je het nog? Nee. Hoi zo. Maar ziet geen de sleutelbeheerder dan? Ja. Oh, geen moet nou zorgen dat die mensen naar binnen kennen. Nee, goed dat die binnen kennen. Zeker. Helemaal open. Die zijn al zo bezig. Ja, mogen we even kijken? Ja? Want ja, Zijn die plantjes allemaal weg? even alle verdovende middelen en zo aan de kant doen. Even 5 minuten. Ja, nou, hoe lang hebben we nog? Oh, we hebben nog 50 seconden. Een beetje knippen en plakken dan. Nee, doen we niet, hè? Nee, we knippen nu. Oh, je kent ze zelfs met de camperstoel. Ja, zeker. Het stinkt helemaal vol. Zo. Vroeger sting dat helemaal vol, allemaal taanten, caravans. Ja. Zwembad, we hebben het allemaal Zwembad gehad. hebben we ook gehad, ja. Ja, badmintonveld. Veel herinneringen liggen. Heel veel, echt heel veel. Ja, dat is het weken van Lekker. Ja. Eerder was het thee van de Geitenweg. Ja. Nee, die is 3 dagen stil van de Geitenweg. Ja, ja. Hetzelfde als onderweg, altijd voor de dag met de bezemsteel. Dat moest me nog. En wie is dat? En de zoon van Rien en Paul, dat hij altijd vroeger onderweg speelde met de bezemsteel. Dat is een beetje.
Leuke plek. Normaal geeft er nooit geen beer aan. Ja. Heel even muziek een klein beetje zachter, want er wordt mij net nog iets ingefluisterd. Wie is Stan? Ik huur net van Emes dat ik deze vroeger iets met een bezemsteel. Wie heb ik dat ingefluisterd? Kom eens heen. Ja, vertel. Wat deed hij met hem? Hij weet je al. Hij weet het al. Ja, wacht. Ja, ik weet die vroeger met kind, of ja, vroeger, Ja? een jaar of 10 terug deden we zelf onderweg namaken. Hier in Durp. Dus ontstaan met KVW, met kindervakantiewerk. En daarna gingen we met de hele groep hier door het Durp zelf een bezem boven de kop, zelf een camera gemaakt. Gingen we zelf airline onderweg namaken. Leuke staat. Ja, dat is geweldig. Had je ooit gedacht dat we dan nog eens een keer bij jou over de vloer zullen Alleen komen? maar mogen open.